Matten is in zijn kamerke. Hij harket naar de radio. Ah, daar komt de waarman. Het moeske gaat rug opzitten en doch de moeze eren wiet iepen. Bij mij is het hier nou haast 17 graden. De sinneskind een matig windje krijgt treien en dat alles uit het zuiden waaien. Prachtig waar dus. Geen gedrukt nog altijd op het westland van Europa. En je hoort de zuidelijke streaming, morgen meer zuidwestelijke streaming en Matten doekt op een kop de kast in. Het moeske graait in wanten, sjaals en eerwarmers om. Hij smiet alles om hem heen. Het wordt één grutte binde in Mattens kamerke. Wat is dat verhipte ding nou? Het maakt je wezen. Ja, daar heb ik hem al. Matten visket een grien maar reed ding uit de kast. Het is een reegzak, maar aan de boppenkant een flap en aan de zijkanten 2 banden om een moezejerms terug te dwaan. Matten tripket naar de ijskast en helpt er van alles uit. Een lekkere groene apel, een stuk cheese, een grauw stuk koeken en alles gaat in een reegzak. Zo, nou ik ben klaar. Nou de reegzak even omdwaan en dan gaat het los. Hier 2 in de maat, ja het moeske gaat op pad. Hier 2 in de maat, ja het moeske gaat op pad. Matten zet een stap erin. Hij snuift de frisse lucht op en zwiepket maar de stut heen en weer. Joet wil er een heel eind rennen. Oer paden en dieken langs huizen en sletten. Na een paar uren wordt er wurg. De moezepoort is doch hem zeer en zijn buikje begint te rattelen. Wat ben ik vurig van al dat rennen. Ik moet even zitten hier. Matten doch de reegzak aan en ploft in het gasdaan. Zo, nou eerst maar wat eten. Wat zal er nemen? De koeken? Of de cheese? Ik ga zo zin aan een appeltje. Wat ziet dat er lekker uit. Ik neem een hele grote hap. Hier, 2. Gelukkig kou. De liefst me schrikken. Ik zie wel in mijn appel smoren kennen. Nou, net zo'n drokte maatje, litse moes. Wat dost nou in Milaan? En op mijn gas? Uitreizen en een appeltje eten. Kijk, is dat niet zin? Vanzelf zucht Kobe de kou dat wel. Ze is zo nieuwsgierig en komt wat dichterbij. Matten neemt een hap uit zijn apel. Als die kou nog maar net al te dichtbij komt. Het best lijkt het wel heel greutza. Zou Kobe misschien een hapje van zijn apel haar willen? Zie ze, koolbeest? Of wat was jou een stukje van mijn appel, ha? Ik ga er wel een stukje uit. Of het kopen de ko ik appels mij, dat zorgen we morgen. Nog maar lekker koesen, ontmoen.